Bezoekers van het Limburgs Museum kunnen vanaf 20 mei een nieuwe tentoonstelling over de Romeinen in Limburg bezoeken. Vragen als hoe zag het leven er toen uit, hoe brachten ze hun vrije tijd door en welke spelletjes speelden ze, worden allemaal beantwoord. Ja, Oevers vol Romeinen heet die. En dat is een samenwerkingsproject met het Rijksmuseum van Oudheden in Leiden. En daar laten we 500 archeologische objecten zien. En op wat voor manier gaan mensen dat allemaal kunnen zien? Sowieso staan er natuurlijk fondsen tentoongesteld. Maar wat ook bijzonder is aan de tentoonstelling is dat het heel interactief is. Echt voor gezinnen, voor kinderen. Veel educatieve elementen waarop kinderen echt zelf aan de slag kunnen gaan. We hebben bijvoorbeeld een doeboekje waar kinderen mee door de tentoonstelling kunnen gaan. Maar ook interactieve elementen waarbij ze zelf bijvoorbeeld een boog kunnen bouwen of een munt kunnen natekenen. Dat soort dingen. Ja. En ook 3D-scans zijn gemaakt van objecten, hè? Ja. Ja, klopt inderdaad. De vondsten uit Voerendaal, van de Villa van Voerendaal, die zijn ingescand. En die komen naar voren in een grote 3D-reconstructie. Die wordt gepresenteerd op een scherm. Dan kan je ook echt door de verschillende periodes van de villa lopen, in de villa kijken en daar de vondsten zien die daar gevonden zijn op die locatie. U hoort het al, er zijn ook vondsten van Villa Voerendaal te zien. De grote Romeinse villa die ooit lag waar nu de akkers aan de Steinweg liggen. Nu de tentoonstelling bijna af is ook het verhaal van de villa zelf een stuk duidelijker geworden. Er is heel lang bewoning geweest op deze plek. Al in de steentijd zijn er mensen geweest. Die hebben hun vuurstenen werktuigen achtergelaten. En dan voor het begin van de jaartelling, dan wonen er mensen in een boerderij die in een soort klein fortje staat. Met een wal en een gracht eromheen. En dan is er een tijdje weer niks te gebeuren. En dan kort na het jaar 0, dan begint de Romeinse tijd. En dan begint de bewoning van de Villa Voerendaal echt. Eerst in een simpel houten boerderijtje. En dan wordt er later een grotere boerderij neergezet. Die al wat luxe is, met een grote kelder erin. En dan, rond het jaar 70 na Christus, dan wordt er een kleine villa voor de eerste keer gebouwd. Die wordt dan, een generatie later, helemaal tegen de vlakte geslagen om een echt hele grote luxe Romeinse villa neer te zetten. En dat kennen we als Villa Voerendaal? Ja, en dat is de eigenlijke Villa Voerendaal die op zich veel mensen van naam wel kennen. En dat is een heel imposant complex. Met een hoofdgebouw, met een hele grote zuilengalerij van meer dan 100 meter ervoor. En er zit een badgebouw bij, een hele grote opslagschuur voor graan. En ook bijvoorbeeld heel uniek is dat er een waterleiding was. Die van 1,5 kilometer ver van een bron kwam. Daar werd afgetapt en dan via een stenen goot bij het badgebouw van de villa uitkwam. Want de Villa Voerendaal staat er nu niet meer natuurlijk. Hè? Wat is in de tussentijd gebeurd, hè? Tussen dat hoogtepunt van de villa en nu? Nou, dan het hoogtepunt van de villa, dat duurt eigenlijk maar een goede 100 jaar, 150 jaar. Dan wordt de zaak door plunderende Germanen waarschijnlijk wordt het in brand gestoken. Dan blijven er nog wel even 1 of 2 generaties mensen wonen. Min of meer met een Romeinse levensstijl. Maar dan wordt het terrein verlaten. En dan rond 400 na Christus, weer 100 jaar later, dan komt er een soort klein dorpje, een gehucht van Germaanse immigranten. En die wonen hier tot in de vroege middeleeuwen, een paar 100 jaar, wel 300 jaar. En uiteindelijk verhuizen die ook weer en dan waarschijnlijk naar het huidige dorp Voerendaal of zo. Nou, er komt ook nog een publieksboek en een spel volgens mij, klopt dat? Ja, dat klopt inderdaad. Die zijn onderdeel ook van het Villa Voerendaal project. Er komt een publieksboek uit die eigenlijk op een toegankelijke manier voor het algemene publiek de resultaten van het onderzoek naar voren brengt. En we hebben een puzzelspel waarop kinderen echt op spelende wijze met de vondsten uit Voerendaal aan de slag kunnen gaan.